vader was niet bang om dood te gaan. Maar hij was als de dood dat we hem zouden vergeten. En daarom vertelde mijn vader verhalen, want, zei hij, een verhaal helpt je te herinneren. Daar was dus een koning en die koning die wilde niet dood. Maar op een dag toen werd hij ziek. Pap! Pap, hou nou toch op. Nee. Het hoeft niet, pap. Jawel. Midden in de tuin. Pap, hou op. Nee, midden in de... Maar midden in de tuin stond de dood. Ja. Keek om zich heen, schudde het hoofd. Liep naar het paleis van de koning, kwam in zijn kamer en zei: Sire, het is tijd, ik kom u halen. De klink van de deur ging omlaag. De deur ging open. En in de deuropening stond de moeder van de koning. De koning greep naar zijn hart, viel op de grond. De moeder rende naar haar zoon, knielde bij hem neer. En de koning zei: Ik wil niet, moeder. Ik wil niet, hoort u, ik wil niet.